Oh, nou dat dan natuurlijk niet. Nee. Hè? Nee? Ben je eten aan het maken? Papa kus. Papa wil kus. Papa wil kus. Geef hem kus. Ja. Ga je verder spelen? Ja. Ja. Was je weer papa een kusje geven? Oh. Alweer. Oh. Oh. Wat verdikkie. Ga je weer? Ja, niet weer. Hey joh. Ga Vira ook dansen? Ga Vira dansen? Ja. Hoe leuk ga je dansen? Dansen. Nee? Of wil je met papa dansen?